5, meisjes van 6 en 7 jaar. Kijk, wij kijken naar het vierde mannetje. Het vierde mannetje dus bij deze dames. Dan gaan we kijken naar het Britt Keijhoff, Marlo Jansen, Alita Bruins, Annie Gravenzes, Laura Gattenmaker en Louise Gul. En dan gaan we kijken vooraan is het volgens mij plaats 974, Britt Keijhoff. Britt Keijhoff voor de logsprinters. Dus we kijken de tweede marge en de derde marge daarna te schrijven. En ook deze marge lijkt ze richting die overwinning te gaan. Britt Keijhoff dus op die eerste positie. Op die tweede positie is het dan Maura Jansen. Maura Jansen op positie nummer 2. Dan kijken we nog even naar nummer 3. Dat is volgens mij voor de logsprinters Anouk Gravenvoort. Maar vooraan de overwinning bij de